Oké, grenzen. Overal ter wereld vind je ze. Ze zijn van alle tijden. Ook Nederland werd ooit in tweeën gehakt door een grens. Door de Romeinen. Kijk, dit is de Bitterburg. Die heeft hier gelegen. Hier op deze plek? Nou, precies deze plek weten we niet, maar ergens hier, vlakbij de Rijksbrigade, moet die gelegen hebben. Van de kust bij Katwijk tot aan de Duitse grens bij Nijmegen bouwden de Romeinen een lint van forten en wachttorens. De limes. En wie die grens probeerde over te steken? In die Bitterburg zaten hier dan de Britten, de Engelsen? Nee, vanuit hier is wel de Romeinse vloot naar Engeland gegaan. Ja, en de Romeinen die noemden Engeland Britannia. Daarmee hebben we het nog steeds over Groot-Brittannië. Ja, en vanuit Britannia kwamen ze met schepen vol graan. Dat werd dan in de Bitterburg opgeslagen en vanuit hier verder het land in vervoerd. De Bitterburg was het meest westelijke fort van de Romeinse limes. De Romeinse benaming was Lugdunum Batavorum. Om de 6,5 kilometer lag er een fort. En tussen die forten in lagen wachttorens. De reconstructie waar we nu staan is precies op de plek van het oude Fort Matilo gebouwd. En zo'n fort had altijd een vaste indeling. Je had de 2 hoofdwegen die elkaar kruisten. Aan iedere kant een ingang met de wachttorens. Maar ik vraag me één ding af. Het is nu vrij rustig. Ik neem aan dat het in die tijd heel druk was. Ja, dit heeft helemaal volgestaan met soldatenbarakken. Je had in het midden het hoofdkwartier van de commandant. En die soldaten moesten natuurlijk eten. Je had een keuken, je had een bakkerij, je had stallen voor de paarden, een smidse. Zo, klinkt bijna als een heel dorp, joh. Ja, een enorme drukte. Op volle sterkte woonden hier wel zo'n 500 soldaten. In de Romeinse tijd lag Fort Matilo op de zuidoever van de Oude Rijn. De Rijn was de grens van het Romeinse Rijk in West-Nederland, de limes. Nu een rustig riviertje, maar toen een snelweg van schepen. In Archeon wordt een echt Romeins schip nagebouwd. Oh, dit ziet eruit als een enorme puzzel. Nee hoor, het is geen puzzel. Wij weten precies waar elk stukje moet. Want het is 40 jaar geleden heel goed opgegraven. Wat je ziet, dat is het oude hout wat wel 2000 jaar oud is bijna. En al het lichte kleur, dat is allemaal nieuw hout, want dat vullen we aan. Want we willen de Zwammerdam 2, een van de 6 schepen die is ontdekt, die gaan we compleet weer herbouwen. En deze schepen die zijn 50 jaar geleden opgegraven in Zwammerdam, waar het Romeinse fort stond, Nigrum Pullum. Nigrum Pullum was net als Fort Matilo en de Bitterburg één van de grote forten langs de limes. En waar werden deze schepen voor gebruikt? Transport. Het Romeinse leger was onverzadigbaar. Er moest van alles getransporteerd worden. Bouwmaterialen, maar ook graan en wijn voor de soldaten en wapenuitrustingen. En deze schepen, deze Zwammerdamschepen, zijn ook echt de reden waarom het Romeinse leger zoveel moeite heeft gedaan om een paar eeuwen lang de Rijn te bewaken als veilige transportbaan tussen Germanië en Gallië enerzijds en de Noordzee en Britannia aan de andere kant. Op de Rijn voeren zowel vrachtschepen als oorlogsschepen. De eerste voor de handel en de tweede voor de soldaten van de klasse Germanica, de Romeinse marine. Al het gebied ten zuiden van de limes hoorde bij het Romeinse Rijk. Het noorden niet, want daar woonden de barbaren. En stel je nou eens voor dat we terug konden gaan naar die tijd. Volgens de Romeinse schrijver Tacitus was Noord-Nederland een gebied dat bestond uit woeste wouden en enorme moerassen. En daar leefden de Germanen. Wilde, onverstaanbare mensen die nog rondliepen in dierenvellen. Kortom, de barbaren.